Goeie. Van simmerrieders over het dikje Hommelsheeg. In die periode waren de jonken in de grijde werken. Wat ze precies dienen, weet ik dan net. Ik zeg enkel naar de gele verkeersborden langs de dik. En want er stier wel een hele vreemde tekst op. Daar stier op dat vrachtverkeer uit de grijde komen koer, maar dat er blijkbaar geen voorrangsregels waren. Daar stier op die borden zoek oogcontact. Te gerren met de vrachtwagenchauffeur, maar Sjen had je het eerst willen kon hoe wat eerst mocht. Zoek oogcontact. Ik hield er nooit jaren zien. En ik zal het ik net wegzien, want er staat ergens zoek oogcontact en dan met een tussenstreekje of in cursief daaronder ziekje eegcontact. Friesland wil Sjen weten wat ze met het taalbeleid bereikt had. En die maakt dus ik op de verkeersborden. Als ze dat inviert hier zonder wat te zeggen, dan hier we zijn, oh wat aardig. Als er omleiding zit, dan zit eronder omleiding. Wat leuk. Net leuk, want ze hebben je nog, de diepvriezen. Nog geen 1% van de Friestalige meerskip. Een naoorlogse actiegroep. Had een kneppelleid in het kwarken, maar de instuurde sticker ramen de leeuw de krant uit, want die redactie vindt haar dat geskel heerlijk. Friesk met boppen. Die streek of cursief, dat kan het helemaal niet schillen. De Friese beweging die had net in de gaten dat ze zelfs, maar ik Friesland volslijn belachelijk meidje met dat gedoog. Friesk is geen nationalistische stander. Friesk is een onderdeel van een tweetalige provincie. En nou zei die oren 99% van de Friese meerskip dat ze dat gezanger niet vinden en er absoluut net bij jaren willen. Meid zit Fries dan maar net aardig en zet het net op een bodem. Dat is volle veiliger ik nog. Het jet wat raar, maar het werkt wel verhipte kloterig van de provincie. Als ze neerdingen hier en het jild bij gelijk in de skrier stappen hier, dan weer die kwadzichtige diepvriezen net wekker worden. En nou, als ze de acties in haarzelfs oproepen en skam je wij, dat wij Fries binnen.